Je gallery wordt standaard op deze manier getoond, de gallery met thumbnails. Ik ga je in dit tutorial laten zien hoe je andere presentatievormen kunt creëren. We hebben nog andere presentatievormen, zoals de Sample Pictures 2, de gallery met thumbnails en onderschriften. Ik kan het ook laten zien met de thumbnails aan de linkerkant en de grote foto aan de rechterkant. En we hadden nog een andere presentatievorm, dat was de slideshow. Die foto's die komen automatisch in beeld, maar ik kan ook door op de bolletjes te klikken, kan ik door de foto's heen scrollen. Hoe doe je dat nou? Ik ga Sample Pictures 4 bewerken. We hebben al gezien dat op het moment dat ik de gallery koppel aan de pagina, hebben we in een ander tutorial gezien dat dan automatisch een stukje code wordt gegenereerd. En dat stukje code was ng-gallery, ID is 17. Om nou te zorgen dat onder de thumbnails de beschrijvingen worden getoond, hoef ik alleen maar het volgende te doen. Achter de 7 typ ik een spatie. Ik typ template is caption. En ik bevestig door te klikken op bijwerken. Als ik nu de pagina bekijk, dan zie ik dat de onderschriften worden getoond. Hoe kan ik die onderschriften typen? Of waar kan ik dat doen? Dat is op deze plek, dashboard, gallery, gallery beheren, sample pictures 4. En in deze vakjes, deze, deze en deze, daar staan de beschrijvingen die worden getoond onder die thumbnails, als je daarvoor kiest. Ik ga terug naar de website, portfolio. Sample Pictures 4. Als ik dit weer wil verwijderen, dan kan ik klikken op bewerken. Ik delete dit stukje code. Ik zorg dat er tussen template en de 7, of het haakje en de 7, geen spatie meer staat. En ik klik op bijwerken. Als ik nu naar de pagina ga, dan zie ik de standaard manier van de gallery. Ik kan nu ook van deze gallery een slideshow maken. Dat doe ik als volgt. Ik klik weer achter de 7 en ik typ een spatie en ik typ template is en dan krijgen we hier de uitzondering. Een aanhangsteken typ ik en ik typ slider view. En weer een aanhalingsteken. Alleen bij deze code moet ik aanhalingstekens gebruiken, bij de andere niet. Ik klik op bijwerken en ik kijk naar mijn pagina. En de serie wordt nu getoond als slideshow. Ik kan dat weer ongedaan maken door, ik ga eventjes terug, dit stukje code weer te verwijderen. Bijwerken. En mijn serie wordt weer op de standaard manier getoond. We hadden nog een manier van presenteren. En dat was dus de thumbnails aan de linkerkant. Dat kan ik ook weer doen door een stukje code toe te voegen. Achter de 7 typ ik weer een spatie. Template is slider. Streepje left. Geen aanhalingstekens. Klik op bijwerken. Ik kijk naar de pagina. En ik heb nu aan de linkerkant de thumbnails en de grote foto aan de rechterkant. Als ik ervoor kies om deze widget niet te gebruiken, dan krijgen we de foto groter te zien. Hoe je die widgets verwijdert en hoe je dat aanpast, dat laat ik zien in een andere tutorial. Deze manier van presenteren heeft de share button. Ik kan rechtstreeks deze foto plaatsen op Facebook. Deze foto, ik kan hier iets bijschrijven, ik kan het op mijn eigen tijdlijn schrijven. Als ik hier klik op deellink, dan wordt het automatisch, wordt die foto geplaatst op Facebook. Ik kan dat ook voor andere social media gebruiken, voor Twitter, voor Tumblr. Ik kan dit weer ongedaan maken, deze manier van presenteren, door dit stukje code weer te verwijderen en bij te werken. En als ik nu terug ga
Dan zie ik de serie die op de standaard manier. Ik kan me voorstellen dat je zegt van, dat is nogal veel om te onthouden. Hoe waren die codes precies? Als ik ga naar websites voor fotografen, dan heb ik hier het kopje ondersteuning. En hieronder zie je de veelgestelde vragen. Hier heb ik de optie Gallery. Hier kan je allerlei informatie in tekst terugvinden. En hier onderaan staat de overzicht van de codes. Hier zie je de standaard manier. NG Gallery ID is 8. In ons geval was dat dan 17. De slideshow, dan voeg je dit stukje code toe. Template is slider view. Let op met de aanhalingstekens. Ik kan kiezen voor de gallery met slide thumbnails aan de linkerkant. Dan typ ik achter het getal van mijn ID. Template is slider left. Of ik kan kiezen voor de onderschriften. Dan kies ik template is caption. Om technische redenen heb ik hier spaties tussen het haakje en de tekst. Maar als je het zelf gaat aanpassen, moeten daar geen spaties tussen.